Welkom Kreeft mensen. Ik ben een beetje onder de weather. Ik ben positief getest voor COVID. So. Alright, we gaan even kijken. Deze week is van 11 tot en met 17. Het is de solar year, dus niet vergeten dat alles wat gebeurt in iedere rij affect. Meestal van juli. Je begint met balance en dat is goed. The central is cooperation, problemen op de workfloor, problemen met institutional situation. Dat sommige van jullie kreven hebben. Heel veel mensen gaan recognize how oneerlijk een stiermaker Stenbokman is tegen een jong kind. En wat deze man heeft gedaan tegen een jong kind. En mensen zitten. So, this is a situatie waar sommige van jullie krijgen. Issues van de verleden, dat heeft mee te maken met je vader. Dat is een Romley of Boodschotten. En je vader, dat is een stiermaker of Stenbok. Heel veel van jullie krijgen karmatic situatie van de verleden. Dat heeft mee te maken met je vader of vaderfiguur of ik ken een docent of ik ken iemand dat creëert some sort of a traumatic situatie in je leven. This komt even boven water in this year, waar je moet daar even een balance even zien te gaan vinden en some sort of a positive manier om deze situatie te verwerken. Oké, dus mensen dat is geboren 11 juli. 11 juli heeft mee te maken direct kom op en recognize een oneerlijke situatie dat was creëerd. En hoe jullie kreeg was terechtgekomen in een oneerlijke. Het is een zeer distasteful situatie waar een stiermaker Stenbok heeft creëerd some sort of unstable issues, problemen voor sommige van jullie stier. En dit kan een ex-man, een ex-partner, ik ken je vader, ik ken een problematische situatie dat een ex-boss of supervisor heb je ingebracht. Dat soort of situatie waar de rechter stap in nou en recognize the cruelty, de oneerlijke behandeling en mishandeling van kinderen of van jullie. En mensen krijgen nou inzicht van wat is gebeurd tegen jullie. Dus het is een jaar waar de rechter gaat sommige van jullie kreeg even beschermd van cruelty dat was gebeurd bij jullie kreeg. En mensen nou krijgen inzicht over wat is gebeurd. En dat de rechter of some soort of ogen op en stap in om deze te balanceren. Dus het is een positieve year in the sense dat jullie worden beschermd. Dan als we bekijken, jullie krijgen de energie van 8, infinity, maar ook pas issues en problemen komt boven de tapijt om even te bekijken en te verwerken. Als we bekijken de mensen dat is geboren 12 juli. Het is een year van balance. Jullie hebben de energie van 14. This is de energie van de je boekleiders. Beschermt je van deze persoon. Deze persoon is een stiermaker Stenbok. En het is een situatie waar het is iets van de verleden waar deze man de macht verbruikt om over jullie. En de rechter pakt deze persoon, omdat de rechter komt achter de geheim van deze persoon en uit deze persoon kunnen mishandelen mensen in de verleden. En deze persoon wordt gepakt en moet voor zijn daden beheerst. En de rechter houdt deze persoon, dat deze persoon moet echt face wat ze heeft gedaan. Dus dit is zeer, zeer positief. Het is een positieve
alignment of energy. There is just so veel positive energy wanneer we bekijken dus. Dus this is a good year for Juli. En je wordt issues van de verleden wordt verwerkt en gebalanceerd. En dat is positief. Verandering komt op voor Juli. Als we bekijken de mensen dat is geboren, 13, je hebt de energie van de maan. This is over secrecy. There's een heleboel secrecy dat een steenmaker of steenbokman had. En deze man creëert heel veel, manipuleert heel veel jonge mensen in het verleden. En de geheim is nou boven water. Iedereen moet gerecht in de ogen van deze persoon ook gaan kijken. En even vertelt dat hey, je hebt mij mishandeld of behandeld slecht in de verleden. Dat soort of een situatie. Dus het is een ontrek situatie dat was bij jullie gebeurd. Dat je gaat jullie nou recht in de hoek kijken. This year is a year van de helder zien uit. Helder voelde, helder zien uit. Kom op voor heel veel van jullie Kreeft. Want jullie Kreeft zijn governed door de energie van de moon. En mensen dat is geboren 13. 13 is niet een slechte number. Het is 1 plus 3 is 4. En 13 geeft op signal van je inner gids wil connecten met jou en beschermt je. Dus dit is een jaar van bescherming voor meestal van jullie Kreeft, oké? Heel veel van jullie Kreeft gaan je kinderen beschermen van zijn vader of stepvader of zo. Daar waren problematische situaties. Jullie Kreeft gaat stevig in je schoenen staan tegen deze mensen, oké? Dan we zien die energie van de mensen dat is geboren 14 Juli. Het is een situatie met corporation institution, okay? Ik ken op de workfloor, ik ken op school, ik ken de buurthuis, dat soort van situatie, institutionalized situatie, okay? Overheidsinstantie, bank, financial institution, maar het is zoiets dat sommige van jullie Kreeft apply voor iets in a corporation institution en ik ga het niet lukken. Dus dat soort van problematische situatie komt op voor jullie Kreeft. En mensen nou krijgen inzicht en recognize waarom. En is door vrienden en kennis van jullie Kreeft dat have creëert problemen dat nu hebben een effect op jullie Kreeft om some sort of an offer in some sort of a corporation institution te krijgen. Dus dat soort of issues staat op speel in de achtergrond voor heel veel van jullie. Dus en nog een sens van verandering. Dus is een jaar van verandering voor jullie Kreeft van 11 tot en met 17. Het is gewoon een jaar van verandering, oké? Verandering komt op voor een RAM en some sort of a new offer dat een RAM wil in een corporation institution gaat niet lukken. Omdat mensen recognize dat deze persoon manipuleert een situatie en creëert problemen. En doordat krijgen jullie Kreeft geen nieuwe start door een RAM en de connectie van een RAM. Dus voor sommige van jullie dat is de mogelijkheid. Mensen dat is geboren 15 juli. 15 juli is de energie van de toren. De toren is over the eind to some sort of a geheim in a corporation institution. And now a balance komt op omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize dat misschien je vader of a family of boodschap person had some sort of a geheim houden in a corporation institution. En dat komt tot een eind, oké? Dus vanaf daar is. Dus er is gewoon heel veel mogelijkheid dat komt op voor
Juli in this year. En is een year voor verandering, omdat de blokkades en de geheim dat ik cooperation uit kan houden. Sommige van jullie kreeft komt daarachter en krijgt inzicht wat is gespeeld. Oké. Mensen dat is geboren 16 juli. Je probeert innerlijke kracht te vinden met een ramely of boodschap person. Some sort of anxiety, problemen, issues, stress, gestrest situatie wat een ramely of boodschap. En als jullie zijn getrouwd met deze person gaat brengen heel veel stress in je leven. Is dit je vader? Heel veel stress met je vader. En dat soort van situatie komt op. Als deze person is een professor of een docent of je boss. Heel veel stress van deze persoon waar je bent zoiets als ja, hier wil ik deze stress niet. Dus wees voorzichtig. Dan hebben wij de mensen dat is geboren 17 juli, een van de beste jaar. Juli Kreeft dat is geboren 17 juli wordt succesvol overkomen. Je waard van weeskal of tweeling. Heel veel van jullie gaat laten zien echt wie een waard van weeskal of tweeling is. Mensen gaan inzicht krijgen in deze persoon. Maar het is een positief jaar. Het is een jaar van succes voor mensen dat is geboren 17 juli. Je wordt zeer succesvol overkomt wat met een weeskal of tweeling. En deze persoon kan je broer of je zus, je sibling en je vader, dat zit je tegen te werken. Je gaat even een grote succesvol momenten over deze mensen even gaan uitkomen. Oké, dus het is positief. Dames en heren, ik hoop dat dit helpt je. Ga even kijken de wekelijks en zie waar ligt je. Dit is 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dan weet je wat komt op, maar jullie krijgen all the energies in deze timeline voor jullie. Namaste.